Wel, hallo. Lang niet naar je geschichte vertaald. Van die arbeid waren een beetje naar je geschichte vertaald. En dat handelt zich van een jong. Dat wie een nata jong, die ging naar school. En wie een zeer klukker jong. Maar die braucht einmal een beetje extra tijd. Wat de leraar moest een beetje extra tijd nemen om aan wat duidelijk merken. En dan wie hem dat duidelijk. Den ging alles te leren, wat er te leren ging. Maar dat braucht einmal een beetje extra tijd. Maar gaan. En den leraar den wieder zu euch, dat zij moest dat de leraar moest een beetje extra tijd nemen voor hem. En ze kon den Jungen wirklich niet gescheit liegen. So dan schrijft ze een brief. En jeft ze den kleinen Jungen dat den brief. Dan zegt ze, hij zal den met naar huis nemen. Zijn mam den brief geven zum lezen. En maar gaan, dat deed hij. Hij gaat naar huis. En jeft zijn mam den brief. De moeder vroeg nog wordt aan de school gegaan hadden. De jongen zei het had goed gegaan. En maar gaan. Als de mama dan den brief opmerken deed en den lezen deed, dan rollen er een patroon van de uw. De kleine jongen die zit daar en vraagt haar, wat is aardig mama? Oh, niks niet even te zorgen. En maar gaan. De jongen die wil even weten wat is aan den brief bent. So dan zegt de moeder, de leraar heeft van die brief geschreven en dat zegt dat hij is zo klug. Veel te klug voor de school. Veel te klug voor de leraar. Zij kan hem bloos niet leren of beleren. De school kan hem niet geven wat hem fehlt. So, de leraar had gezegd, ze zullen zich een andere school zetten. En we gaan, dat is wat ze dan ook deden. Die trachten aan weg, die gingen naar een andere school. En deze jongen, die werd zeer hoog uitgeleerd. Die was zeer klug. Hij braucht bloos een beetje extra tijd om eens wat duidelijk te maken. Maar we gaan. Die was op en die bevried zich en die trok weg en die zeer klug. Hij heeft veel goed gedaan in deze wereld. En we gaan, jaar later, dan is de mama gestorven. En dan deze jong, wat er dan nu opgewassen is, die foto dan gaan en dat huis dat opruimen, uitroepmerken en zo weer. En dan gaat hij durch al die zaken door. Door een been zet hij en gaat durch al die papieren en alles. Zeg hij merken dat er niet wat weggesmeten wordt, wat er zal je houden. En dan, als hij door al zo durchkromt bij zijn mama in huis, dan eens van traft hij door deze brief, wat de leraar mal had. Zijn mama geschreven, vele jaren terug zijn hij een kleine jongen was. Dan merkt hij ihn op en als hij dan lezen deed, daaraan hem ook de troon. En wat je wat aan die brief ben weer? En die brief ben weer, de leraar had geschreven, dit jongen is zo dwaas en zo stupid en zo dom. Den je niks bij te brengen. Wie wel den hier gaat, de school wel den jong hier gaat, zij zeker een andere school. Het is bloos te dom dat we den leren gaan. En zijn mama had dan krijgt dat jij dat gezegd wordt aan die brief hier. Kan je verstellen, want die moeder wordt dat gezegd hebben wat aan die brief ben weer. Als die moeder zegt dat de leraar had geschreven, hij werd te klug. Tom en de school zijn dat hij werd bloos te klug dat ze aan kunnen eens wat leren. En wat je wat, in het leven vielleicht wel dat als je leert. Ik leer dat echt wat je leert. De leraar en de school, ik leef, die hebben een fehler gemaakt. Deze jongen die weer veel slechter als ze leven. En we gaan. En dat zijn mama dan had gezegd dat hij werd bloos te klug om naar de school te gaan. Dat had den jong zoveel moed gegeven. Die proef extra zwaar en extra zeer in de school dat te leren en zo weer. En zo is het ook met mensen deze dag. Wanneer we mensen motor spreken en loven waar we kunnen, wanneer wat goed gedaan hebben, loven die. En dan staat er overaan. En dat zeg ik in de Bijbel, wanneer we mensen wat zeggen, dat de mensen wat zeggen, waar we zeggen ja, dat het zo is wat hij opburen deed. Ik word het helemaal vergeten. En in 1968, wie ik 6 jaar oud, dat was de eerste dag in de show in Mexico. Daar stond ik door en ik was gruwelijk zeer blij. Oh, bij mij wie angst om eerst een checken deed eerst, want dan kwam die leraar. Ik had een zeer fijn leraar, vele zijn leraars gehad. Dat we een hen ernst. Dan nam mij bij de hand. En dan leidde hij me in een schoolklasraam en wijst me de raam waar ik moet zitten en de vriend waar ik moet gaan, dit en dat.
darf mich sehr mutig sprechen. Und ihr Mann, Herrn Ernst, Herrn Ernst, seine Schwester, und Herrn Ernst, ihre Lehrer, Dochterin und Bruder sehen, der Ernest, die Annelie, und die Heidi und die Erika, haben auch alle schon Lehrer gewesen. Und dann ist Jorge Rema, Señorita Calzadillas, der dann Spanisch lernt. Ich habe sehr schöne Lehrer gehabt in meinem Leben. Und für die, was die Lehrer sind, die haben eine große Abgabe, eine große Responsabilität. Die kennen, die worden dort am Denken houden, was die lernen. Dat kan het weer goed zijn of negatief zijn, wat mensen wat immer raufbrengt. So. De leer aan dit alles is, want we kennen mensen op Gaustrafen of wo immer das zusammen waar we positief zijn, waar we mutig zijn. Waar we die mensen zo motor spreken dat die einfach kein mutig. Du soll je nur trügen an dieser Welt. Mutlosen. Oh, maar ik zie dat zoveel. Mensen zijn moutloos, die zijn eenzaam, die zijn treurig. Du hast al veel te veel van zo'n stad. So, ik wil zeggen, waar we kunnen, waar we moed geven, motor spreken. Ik weet echt dat het ook lang niet allemaal, ik merk ook velen, alle dag velen. God is zo groot, hij heeft zo'n grote genoeg, hij vergeeft ons alle dag fresh. En immer gaan. Waar we van deze geschichte wat leren, dat we kunnen van andere mensen goed nu reden. Want wie nicht was Gutes zu sein haben über den Nächsten, da werden wir nicht sein. Wenn wir was Schlechtes über den Nächsten sein, das bleibt eine Norm. Das bleibt immer was stärken. Wir können am sorry sein und das uns zu gut holen, aber die Norm, die bleibt da dabei. Du wie mal das Jung und das Futter, die wirst ich meist nicht rufen mit seinen kleinen Jungen, das wir ein sehr doller Jung. En dag even, bloß dalen, verdrisselijk. En die mensen, damen, weet niet wat alles. En die voerder wist ik meest niet goed. En een dag zei dat ze zijn jong, ik wil die moet vrouw een stukje westen gevallen doen. Nou ja, zegt de jong, waarom niet? Wat is dat? Dan zegt de voerder, ik heb hier een braad. En hier is een doos neel en hier is een hummer. Zo je dat smol, want du dal best van een dag. Dan neem een neel en sloot die door een braad in. Oh ja, zegt de jong, dat is geen trouble. Dat wordt je niet verloren zijn. Maar even jeder zo een dal wordt verdrisselijk of los ontevreden, dan moet hij neel nemen en sleet hij in de naam. En de eerste dag had hij 37 neel de eigen. Dan checkte hij ze aan en dan zag hij dat, oh, maar dit is je meest niet te geloven dat ik zoveel een dal word, verdrisselijk. En we gaan. En dan de nächste dag, dan proeft hij zich weer te bearbeiten. En dan zijn het weniger neel. Het is immer weniger. En voor de nächste paar weken, dat komt zo weit, dat ein Tag braucht nicht ein Jahr die Erschlung. Es nicht ein Tag, einen ganzen Tag, ich nicht einmal da gewesen. Und dann sagt er ihm Fuhrer dort, und das ist einfach Beruf mit sich selbst. Dann sagt der Fuhrer, okay, dort hast du ja Kontrolle gekriegt. Nu, für das nächste Feuerwerk, jedes Mal, wenn die das ankommt, dass du was da worden, oder verdrisslich, oder unzufrieden, aber du die kannst Kontrolle, die bearbeiten kannst, en du niet al was, dan kost een heel goed uitreden. Die dat smol. En dat deed hij ook. Voor de nächste Feuerwerk, die neeltjes komen zaaltjes alle uit. Maar om dat ontschapt dal worden, dan arbeidt hij zich. En dan, als hij niet dal, dan kan hij wel een neeltje rieden. Dat komt zo weit, dat die neeltjes zijn alle uitgereden. En dan waren zo beroemd, dat iedereen zijn voet aan zegt, weet je wat papa, ik ga al die neeltjes kunnen uitreden. Ik kan me nu controleren, bearbeiten. Ik word niet meer dal. En we gaan. Dan zegt de voerder, ik wil hier nog één ding weten. Dan gaan ze naar de apparator. En dan checken ze dat en zegt hij te zijn jong, wat kost het zijn? Dan zegt hij, ik kan al die laagjes zijn wat er zijn voor de neer zijn bij hem gewassen. Dan zegt de voerder, oké, de leer is. Van een mens dom zegt, of verdrisselijk, of dal is, te ergens wem. Dat je hem te goed houden, te vrouwen. Maar de nerv, die blijft door. Dat lachje, dat is de nerv. Zo, ik wil van ons allen en mij ook zeggen. We hebben ons alle motor spreken. En er staat dal worden, daar willen we aan wat ander ding, wat positief, het willen we wat goeds zijn. Zo. Vielleicht hebben we alle wat leren. Emma gaan, hier van de Wilde 100 in Strukkel, Manitoba. Zij van Sloten. Mocht God jullie alle zegenen.